De Nationale Assemblée heeft gisteren tijdens een openbare commissievergadering nuancering gevraagd over de ontwerpwet Nationaal Garantiefonds Huisvesting. De wet Nationaal Bewoningbouwfonds stond ook op de agenda. Beide wetten hebben als doel de werkende klasse tegemoet te komen als het aankomt op de financiering van een woning. Echter hebben parlementariërs ook gevraagd om een fonds op te zetten voor moeilijke tijden. Onder andere heeft Roselli Cotino aandacht gevraagd voor dit vraagstuk. Ik ken genoeg mensen die borg hebben gestaan voor een ander. Als nu de overheid borg gaat staan, voorzitter. Garant gaat staan. Nee, dus het is geen borg en geen garant. Het fonds betaalt nooit de hypotheek. Inderdaad, het fonds betaalt nooit de hypotheek. Het fonds betaalt de rente in moeilijke tijden. En als de fonds de rente betaalt in moeilijke tijden, dan willen we daarmee voorkomen dat de persoonsbezit op de veiling geraakt. We willen voorkomen dat de persoon zijn huis kwijtraakt. We willen ervoor zorgen dat de persoon, nadat hij uit zijn moeilijk vaarwater is gekomen en weer op dreef is, zijn achterstand gaat inlopen. Brokopondo-parlementariër Wendel Assadang vroeg ook aandacht voor een degelijke huisvesting voor bewoners in het achterland. Er zijn voorbeelden van mensen die bijvoorbeeld noodgedwongen, laat maar zo stellen, een huis nu. Ze zitten in een huurhuis, ze kopen een perceel. Maar door de fluctuaties ze in de problemen zijn gekomen dat ze niet hebben kunnen betalen. Waardoor bijvoorbeeld een lening die een afspraak of een koop van een perceel die was afgesproken voor, laten we zeggen, 5000 euro. Die nu veel duurder komt uit te vallen omdat een bepaalde periode die mensen in het gedrang zijn gekomen, ze konden niet betalen. En lijkt alsof hun perceel nog duurder is geworden omdat ze daarbij ook rente. Dus ik weet niet of deze waarover we nu praten, de garantiefonds, deze mensen kunnen. Maar als dat niet het geval is, wil ik wel voorstellen wat collega Cotino hier heeft aangegeven, dat we ook die groep, dat we die uitbreiding doen en dat we ook die groep kunnen meenemen, zodat die mensen ook, want anders zitten ze eigenlijk tussen wal en zee, ze kunnen nergens. Stel dat ze naar de bank gaan, kan de bank ze ook niet helpen. Wendel Assadang, NDP-parlementariër van Brokopondo, gisteren in een openbare commissievergadering in DNA over de wetten op Nationaal Garantiefonds Huisvesting en Nationaal Woningbouwfonds. Beide wetten moeten nog in het openbaar worden behandeld.